Waar maakt de nieuwe burgemeester om voldoen? Gemeente Dantenbedeel joeg Harry Wenders de kans om daarom mee te praten. Willen we twijfelaar of willen we iemand die knopen doorhakt? Weet je, het is... De gemeenteraad is eigenlijk aan zet om die nieuwe burgemeester te selecteren. Dus er komen dadelijk een hele hoop kandidaten. En de vertrouwenscommissie uit de gemeenteraad voert de gesprekken met die kandidaten. We hebben al informatie ophalen bij de RIE, want we moeten een profielskets maken. En een profielskets betekent wat willen wij nou van de burgemeester? Wat moet hij kennen? Wat zijn de kwaliteiten van de burgemeester? Wat voor ons belangrijk is het contact wat we met de Mienskip vaak hebben. En de Mienskip is die hebben we ook bij als dorpsbelang. Dus maar de burgers zijn de Mienskip. En het persoonlijk contact is daarin heel belangrijk. En dat hebben we met de vorige burgemeester en met de interim burgemeester houden het ook al meemaken steeds, maar dat het heel goed gaat. En dat zijn de dingen die voor u heel belangrijk zijn. Nou, je kent de input, Jan. En natuurlijk werd die wensen al net vervuld. Maar als je achterna komt met mijn commentaar en je had er helemaal naar bij geweest, ja, dan is het een beetje het hinder achter de weenspannen. Wat verwacht je hier? Nou, misschien wat naar je inzichten, want we hebben natuurlijk zelf wel ideeën. Maar dat binnen vaak hele geëikte dingen. En misschien haar inwoners wel krijgt wat oors wat wie denken dat een burgemeester kennen moet. We zullen het dan nu de ondernemersvrouw. Dan ga je horen belangen als dat de gewone burger had. Maar het is wel een persoon die toegankelijk is en die weet wat hier speelt. En die ermee inleven kan in de mentaliteit van de mensen hier. En dat is vaak wat oors dat die in het westen is. Dus het is wel heel belangrijk dat man de taal een beetje van de buurt en van de mensen praten kan. Wat daarachter zit, en dat is mij vandaag heel erg duidelijk geworden, is de vraag: je moet hier niet willen solliciteren als je niet tenminste bij de mensen wil horen. En om bij de mensen te horen moet je dus Fries spreken.